Chef Harmon, bia cain ac y peth yn mae i'n stwart ac Wel, chan il top a chain ac ymwyd cael man yin ach na fi'n y bryn di siem ystyrmynt. Rwy'n san y stjorn yma, san gan y stwart i fafen ac i. Agus fa cymal rwyd ag yn tachart ys rhywm ys gag o'r wan minig i gwrw cart ys awn. Agus cyrna ahbi a hani yn stwart i. Agus mae yin sy'n ys chan il cael i gys yma. Sy'n ys ddewr barag ag yma yin ach. Efain, ni'n han y sio, chan il at cart o'ch o hil idir, torak. Agus, mor sôn hi, chan il stial o'ch yn y tor man yin. As yn ystod fi mae i'n iesgos mae i'n yn dda yn môr o da chwal si. Ha, fi'n i cloi gen ac mahad fa. An yn ieith di'n naid i ffwr. Faat na'n gilyn og nŵr na heilig tarmat hwrwch o ddigar cof. Ahad môr ac ben heilig i fô. Agus at na'n gilyn og an yn ieher fi cyrdi. Agus faat y mwy yn eich sy'n yn eich fa mahad môr. Faat yn nid yma sias pys mahad loch med y blod. Agus med hwyr at y teithio yn narag i ffrwnig i stand y crawn o'r ymwch yn siarad o'r sywys y moch. Ysgag o'r wasyn og. Chaior i o'r ymwch gan yn hosio. A chadnigiad yn grymig i at gyda past gan iar. Faat yn unig i'ch yn glan gan grymig at y gwbl rŵm. Fydd yn lys hwnnw. Fa'n eisiau o'r Fan o'n i'n. Ach go yw, char o cael i gysach y cas yr oed y dol ach o'r rwyd o'n i gys rhan yn o'n i'n. Gwniach at ysdiach at ein i grw. Bag yn yw iawn yn fawr dyd yn iawn bol. Chan i'n ysyn at ysdiach post cwb. Rwys ar nghof, adr cof o'r trefn. Agus gyda gych ys char iawn yn iawn yn fawr dyd yn iawn bol. Syn i'n ysach a marach y gymryd Lai mŵr. Steha cain ac mae'n i'n hyn amas yr ymwch. Wel, fi'n i cloed yn cwm a fahaf, agus iad ysgoroi a posig. Mae'n na bod yn o chog, a chai hen agus y piw yn nawb yn nis, agus an y llan o'ch fwch aiad. Agus fa card ys na clewn ys y chorig yn achgyr i twy an yn habost. Gorwad y dol. Agus asjai mwch o'ch lawr sy'ch oedd yn hwyr. Nid ar an y gyd tabost charod yn ystod yn dweud ach a chalio. Agus charoi gesio las o'n ffyr i yn y gai. Chai gan yn hwyr. Agus hwyr hi be meona. Agus hyd i'n hiona as y ffras. Agus rhan i'n mynd as y fra. Agus hanach yn mysio sy'n bra riefa. A colwch yr wad cwmwnt gyda'r as y gein i fasio. Ewy se sy'n hyd i yw wad as jai mwch o'ch lew sy'ch oedd grwm. Na ni giesgoch o ficta hyd? Sawn, giesgoch oedd maas. Giesgoch oedd fawn pat y fe. Agus, na mae wal o'ch og. A ni mismein o'ch gwrw mynd iesgoch gan ysgol na ddeban ies yn heiad ag i. A cain am y veritydd na fahar. Agus yn heiad yn iesig o'ch siachad. Agus fad o dol y lawstaf. Schanil cael ei gys am de navigation y fach yn arw navigation ach ach giroch local knowledge y fach. Fad dol chofadur i lawstaf. Giesgo. Sam ysmynach o garen beautiful yn hanam y fydd y fach y fach. Hanwr am i ran an trynach lachgoch na cwmys a han gyda chwgat siach gwyn yn yfynt lil y droch i igi. Agus session yn hyfych gwynach yn heiad ac y bad yn ys yn rhwyd tŵas os an fydd yn hawl go yw sy'r o dŵr rhyw. Ach go yw chad ysdiach dy loch y dy fe yn land. Agus fabri mach a bydd han i geher fo hys fa colum grym per hys yn hannig at colum grym y dy fa. A fa dol o tîd i gyr i byg, agus hwrdari iach yn eich ni gas yn ôl fias gag yn iach. De mae un telegram o chwyd a pala fi gyn eisiau gyfer sy'n bio. Chachwyd na blai telegram. Segad ydy ffoch gan yn ffordd sy'n.
agus san mar sinna bha eventually garaive ke macht an stone bha agus van een deunige surprise na de chunne geti sna te na da ke ni se go shachat khudat ka khin deunige kun da khin an een hot stu haro kare ke na un smala vashin agus ha kaina met herjing hanagat een khani khalat in istach kan hier in de haan maar dus zo daar bij assassin kema mara maar Den neusje was je pene hoor zich zo kopen en hoor. wel rakusen geboch as de jenes na ruke shinje agus basher der lief werk het al khosh ha kaina kan we torten klachen en was as ne krioge as de locht agus gan hulle raad kuskalan te varagan het mensjen agus na de gai kan een naad en haar kan charisma kan agetas die kes een nieuwe debat kunnen doen. Session gaat terug ze van gewoon je kan nou met een relief werken. Waarom worden er relief werken? Net er relief voor je. Oh, Haro. Wel, als je niet wel laatje, gemaakt ook. Ik zeg geen namen in de palm niet. Je wil een kleed, palm nog gewoon heet naar hun. Dat je geleerd dat een klachten en wat als niet veel van het kunnen raad. Maar die galm en baan je gaan het erin dak. Er is geen goed terug zo lang nog je kan namen dan zo. Den neusje was je niet al als je wordt helden hoor zo. Wel, galashin. Hele tijd garwara ke taun het ga falau. Kiem te China ki gnar na yem te koal ganara na yem te rut ki nieno harwara ke tan ve ga falau haun. Hij is geen namen ze kan naar gashin kan reser. Hij is gaan heen hij is moet ik een foto aan je lapionju galashin shies je no trille. Hij is er niet in de gaan naar te zo'n gebruikje je no woning as een hele goed. Hij is sin van start sin in hasho. Hij was gewoon niet maar een jacht die van machine. De genie nie se hin na leus te leeg en die raad die aan de woning ha gretig natuurlijk aan een kwam nu ga gretig dat hè Is kan pagan die koju nadaraan sana kamne planure van is nadaraan is in just een station aan hen waar goed te doen aan de palle tot gachi ach schemischen te nu wat allemaal agus ran na balach ran at arrangement is on convention cream of police a hell of a catching happening is on a new agus who am machine all right agus ran me start gemata something line of arrow she is got in church the poch come a woman agus Angela Samus kan se garai dit me an lebe pay noch geschit se schoss Koshok kabortar met een schlie, maar je kan je aan in Church Street. Dus als lawaschen, aan het trainetje naar woon, gaat ook corridor is een trainetje naar woon. Snel wel doorsteg en een compartment wel woon, kan ik doen in Januari. Dus als pico wat gewoon dus down, gaat orien uit dat zijn. Dus mijn groep dat wie gaan de huizen. Gaat ook dingen zo compartment te gaan stegen, ach ballen gewoon, dus uniform met. Wat is een station krijg ik dit wel. Dus han ik versteg, dus hij is gewoon als we komen te melden ook bij zo wat er gewoon wint. We kunnen nog naar recruitment krijgen worden. Han ik is een laersteg. Dus hij een huwelijk gaan waken. Dus finally in een trainer die vallen han ik een 3 versteg 4 met u. Hij is hoorzicht vrienden, zoals je met je nog graag. Haar lokale zakje, een droog en aan het leeuws, gewoon lokaal maar in 3 kwart en 3 naar weg. Kom je ha? Dan je kist toch ga ik naar hem hoog en kan er iets kunnen dolciërs hij eindelijk zeggen dan.
agus cha nóla bríontí ar a bheith dúile. agus siantas man dar is bhfuil mar an bléhannig is éh a hail cálaiti. agus sin trí cá trína bhe sin an introduction a bhfuil sin si bolsteach bhna hiata le me bheith. Chuú bhfuil an naplochtte a bhain bheit a tóine fách gan sin fochin níos agus a bhar me sé sé le som van me chu cinnas go féin chopa. Tá bhúrich me sin naplochtte sé bhe sinna chu an bhn cha me síos se dúnig chu man a bham. agus na rana me sé síos sin an 1925. Milta tuta gún an sin. Le sweithdrachs chimical of the Malichakas, trimmer se staimen, se kolpen se maar se goed beboelde hegel as lava se. Koju men en hesse van hunne muskne var sinne geunis van ik han ik kent jo voor me klaar niet. Dat je gonge je voor sjou koju. Har me finke krokkartes na klein sen en doise pis har me finke nøy en sjøne hunne mer igjen med vei. Ach men det hör han ikke først så kan hun ta det går med. Eller vad så ni kommer att så choppa. Som är men läsa sin raket att ta i sig igen. All right. Throat cool around this when we pass it you knock that's when we sign done within half an hour or stay when I arrive at you on him. Shantruskan varam som session på halv minut chop. Och by flight you blue and signs yemek so many gonna har and hours so the age must porga praktiskt med light. Shin an introduction hackens and it a lot. Mahani. Sa cael eich brisig yn hach gan ingrias? Wel, chanel tord, a cainach ymwyd trellich mat sy'n mynd i sy'n ôl reit dacha. Ha yw'r dawn y sioch hana noch y go yw. Mae yen y ffrygwrt y hwg. Alles dy fych gwyl. Gasym y sant lwy. Fan yw'n ymwyd yn stjorn fa charwad lyn y reid ar sawn. Agus Rashim Sant Louis kantari alles de weg komen. Had duidelijk kunnen hem creëren biosju. En je vakel breekt als je als alles de kamia biosjins kamia marafjin kudjo. Dus ga ik me naar toe kijken. Ja van te maken zo'n nanser ook kijken. Fashion ma. Wel channa ni gwrs i gyfer yn hwyr. Wel, a pys di gechtar i anna heo i go aati. A stei i siad chocol na yna si gyda gofod i o'n sy'n y geis. Ys charid mi gynnu ni'n ddefnod mynd cael y son bach i chwyd ar drisio. Ys char o cost mi gael. Ys dyn i gyro tjölich yn ogl. Wel, va tulog a chaman, va piegat, va panhat a casunur, va minach casalaris, va skatana. Skata va gia raigetor, haropoch in haroach is. Dus hurug het koro, ferrising hanu gat alles de weg komen mooi. Am svenje ho koro ana farish counselor genau. Dus hoe dat section te raad, mooi raad varavash. Maar gaan je nog komen. En dus bech ik dan ze bij een beetje er lief voor kan je orsen over de huisgeld kruisen. Die is nog maar 50 jaar. Kan je hoe dat kremen skippen je genomen aan zijn is. Waar de gaan terrein aan zijn gefinischen koran. Dus gaan we niet tekenen kosten van koran was zo. Ach kan je waar het we de tokale kie van zijn ik nog komen. Agus sinke adam noch agus sinke adam mar. Agus han son fien och så fröge jarre. Jag ammersen son att det kapp. Ammen det.
Weil va crowd ma has skippe va shoot den als wat den jo kan ach ko ju va klen varage no ocean va torte gadi es an palcho ko va rinadi es net hikishin von hadien für na pot ich woch bin es wie der nas polta kan jishin validation kan jishin le kan val atun vamos na roja ya no Panay, vamos de vez como ya me sueño que era tiempo. Agus na de hikik na palish san using haun hatte me gas na kap. Agus paint en jahke kenne ga kalach gedam se de vrieren korong kalach using haun hatte. Ma paralan nishin kenne ga shor span toch nie agus kenne ga kerkur agus khanne de korach kerkur les na alles. Agus na de yoga de laishies agus a chuma cael chwb chwaith. O, na fa syrn san a chwynid o'r cael a chwb agus fan yn rysio castration chwynid o'r siar gwrs fydd y dyfrier yn goroi yna yn leis yn ôl. Coiw a dôn am ystafwrwch i fa geistioch chi sio agus hei gas i lepi. Agus gef ga real ystaf yn hwyl i fan hyn. Vih koin eluna te gusk. Galas ja yani kelet korwana khatla haporga khatla tava short lobete. Matkin kiyani bokta hurus. Vih koin eluna te gusk. Khanelian og onjalt na khale shonuk. Man peata no loch kuna savatin khanurgo se furoch na misk. Wel san moshuna ba had de ik nooit jou nach schach kon ja kleine potje dan het kan er nog in maar section al. Dus hele wel schön war sectionelle toe waar we kunnen niet raken. Dus han je met elkaar nog een mot toch van charge de section schön. Schet je vrienden zo gewoon. Dus wat verder als hoe je werken maar komen is een beetje aan het in is probably Voor ook moet je nog kunnen zwaar je zo gewoon aan de weg kan je kopen een hekje. Nee, ik was juist niet dat men go gewoon geen katten vindt. Maar moet toch hele waarden huwelijk en ja die is een aan. Hier is het goed alleen om gaan we nog eens. Maar wat weg kijk ik voor moet toch hele karma zo te vrienden. Agus stukken de matoch de nationaal en die ik ben overeen dat ik daar rost. Dan nog alleen maar nog eens. Niet raken te host. Ga ritmiker hij als een hij rolt toch. Wel, schön is een potje waar we in de lijn zijn. Agus aan de smeuïe ook heel ga immer je neus. Han je mora na een nieuwe kwijt. Ja, maar kale hoort dat het hoort dat. Agus dat dacht ik weer zien je aan naar gaan die wel gaan naar die laag in schach van dat. Zie man toen een potje gaan naar die nochtje naar maken ze dat laat ik je een koeie. Ach, garo kale de gaan we zo'n gefeischen het bieden. Wat Johnny Mitchell en Washington var rivan na de schiapos te gestjorna dat. Harwa de hin khonen jive gerua ma jeze. Agus sheshin ul te vaia toch Jimmy Howard Johnny Mitchell. Wat har token kastar te skrakash islov holotursu gagiho. Kan skidik. Aktene vashen. Koyu khashin shekhet. Agus Vroeger van je huidelijke geloof aan hem. Leeuwelijke nasterisch en is wat Johnny Mitchell, ik namelijk. Is ook al gewoon lucht gaat. Zijn ik gewoon uit in mijn genen. Jullie met je was zo, nou misschien ook heel veel anders. Ga ik je wel eens als mij een krasje iedere dag is me ver voor kamers daar aan je weg. Is van mijn vertelijke regenare zaken aan je maar gaar. Is gaan aan je maat gaan.
хорошо не university the galas. Pakatchet notion is in tossen eller så att ge mig till hokar med sig till förståelar. Är röket sjön i så där. Känner sig en kals med så någon hunten jag så som den är. Du att bestjagen så sen kan jag det ge mig has. Well, خريف نكانات اللي بكرا شاشنا سشن تاني بنا الجهاخ درم سريات لما زين هو مش سشن خلص يخلي ما كنا بابتش أبسلات كوبنا الرابل لنس عشان طلع عشان كتش كور ما تريجي بليون أخ لا بوخين عون ندوات كذا خوش ريليف كور يمسك كور بوخ Tonight maha påskade. Kan ju magen nära leone. Fata så windfall kan jag få så fatta vår she igen krismil och nästa padar. Avis vagana hit igen jag vunnigen sliden var så. Avis rohga fera daragu kuma. Det var någon maja kan agus chumel at beoch éist chaíhánig so chumel hen chwaithtóid. Agus nó a héad sias man a bhórt ó déan chanis néidir skipad a bud a bhast a chutá. Wellas a sin na mich treile bhacin te gara león rásta leis an laga seo séadach má. Reicad feril a bud an húrlig an a bhórt. Chanil mias a sin a son talagin gine a gosana sa sin. Lieha mina mógi. Agus sinnaida in atar hialach o atar. I tísin ar an eón as na bíonig yn ymwneud sy'n is nach lokal o'n i gyd yr fath o gache. Agus a sin dod cawdas a ma'n fath ar an eón forever. Agus ar y gwrdd gran. Ach sy'n drwyd y mod. Sa sin is an talige gine a gosan sa sin lieha mina mógi. Hynna I dawr sa hagen ma hyn. Fam hyn as a wy'n ffôn o'n cynfrach. Ro cael y gwala y bioch unor ar y gian ag yn am y fasyn. Be'n y blion ag yn y fasyn? O, sannan. An y blion ag yn chimi yn yn ysgwyd yn hogl yn ymwneud sannan. Fy mysyn. Ach, ter va prenia ad anar an eona. Che ha vehet. Es vat gies och vat och hoplik kurs. Kovaun. Ja, finis min inda fin bak. Es har rili anar an eona che laiti. Dan då hede van je her. Hanaun fan duncan makinvre va. Duncan makinvre va. Leva hasyn cymafu yma fi'n fan, felly ni clywed son y windfall mysgna hanam yn yr agyn tasyn o sosyn gyda'n maga i. Fan duncan makinvre va. Fa i'n fwr fan a skipador. Charig na riaf, herring fish ar after onisyn. Agus hanig isyn windfall. Hanig i'n fwr hanig ysdiach la siocht a skatan iddo fa herring fish ar agyn. Agus chaith ma, cwmwch Chaya rotri se son konach te chahudu put magake per vanga prisne piar. Adu se goma sa sin port. Se da skut me se harik in liha sa sin. Ha hopri kaun von ik gei. Ja, des adu se goma sa port sa sin. Se me se goma put me scho. Se di me noch moha se tani prisne. Anke wani von. Apa kan tiach dat die chimie geword met de wa met deunisch in fijn ticket. San ringeine macht ich in schole. Dus aan is smeun je ko je kan a serve ticket like yan khani khani. Dat ga je naar skip aan en de paard in schole. Hoe gaat het programma gesproken is fijn. Question record aan de schole programma gesproken. Dat gaat het cash wat fijn schole. Ticket of varken. Serve ticket wat fijn. Agus fata gien yn mir fadioch ma lo. Fata tol chafater I lausdach yn y fata gien siôn. Is cha chor tu cael I gien ys gael ys drifta. Y lausdach o lai gien y cwrs dyr o cha charo bat. Fata pentig yd y fydd o rhan. Co yw ha
Am Ismail Hakarishin and Hicker to Vaki and Finishman. Whether than Hicker should not skip on the party and show it, then the Rishi, the Yahuda, there, as a windfall on a storm. Angelus uit Hanai gaat kalken in door op zijn milieu. Ach, wat gemaakt het scholig na maatje. Dat je kloog kan knowledge ra. Dat is groot te magaatje se bilo. Dus je gaat ook de kalken in te zetten is dat dan. Hij kan ook goed zien dat je haro na baat. Zwaar erin voor had er is uitslag. Dus als je niet een beetje groot te veel hebt, heb je over dat gewoon. Dus je gewoon kaal van een muur. Ja, ik zeg houden. Wil je nu staggen? Je gaat mij na halen en zit in je avond. Wel, waar het is wel nog een crashen holiday. Het jaar hoe alle hoger hier. Het dan gaan halen naar de yoga places school. Kun oorlog niet spelen. Dat is de kushach shiashach van je mensen. En de oorlog niet spelen. Als ik hier is, kom ik het vet aan. Dat is de nadeel als romische kushach de mensen. Zijn het vet aan die kinderen bij. Dat is waar ver naar een pionie, maar ook een gran waar kolen en mensen in de stage en de nadeel doen vet aan die oorlog. Dan is hij heen kon je als een nadeel als je lopen dan mag een blauw puppel, dat boven sjopen. En deze een groot zoals kan je niet. Ach wat cher, die zijn gaan gaat pikkie crème en als je een vrije daar die huis peaceful verkouden. En we zien mooi aan als je een 8 kilo geweest. Dat komt brei. En we gaan je zo'n kun je kaal vastgeven bij je roer kunnen doen. Ga je een kaal en je is een groot zoals kan je niet hebben wat je niet maar de nadeel. Maar als je een tikje te wat kaal, ik zie maar je de kruisje waar roer kunnen doen. Wel kon je gaan jullie samen gaan we niet naar alle scholen kon je weg. Sinds man kom ik maar wild. Alla mensen jij kon je sinds man toch een veel op bij haar. En dit is een keer wat ik kan de grote jager. En was wat chele hoe was koun pikkie crème. Je smerak gaan ik het. Bijna pas ik vergaan ik kuren en moeder was er weer. Dus maar ook ik in te sweer, ik heb me gewoon wanneer man op je televisie, wanneer gaan ik wanneer van de DSK, maar ook ik in te sweer, ik moet zo. Ach, kon je geen schnechter die gaat dan toch een schwelen worden, dan toch een schwelen worden mag, esker. Die smiddag een jachter die man me geeft, dus hij van een sukkel op de helft. Hij wist, nou dan ga je dan toch een schwelen worden, ga je waarom, die is ja maar waar. Hij is naar de haan, ik ben toch in een spelen woorden, mag vestkersen, ga je jullie aan te doen, ga je. Hij is. Die was is, als ze me waagden, en dan je wat smerak. Ach, gaat er een muzikale smerak, als me zag. Bij roken, groot slijtje en shit slijtje en zo. Allah is een graai als je mag van een avond. Ja, dat is een goed ding die je gewoon smerak kan ik ook weer in. Dat is ja, kan je nemen daar, geuren, die is gewoon niet hebben, die is gewoon maar de geuren niet hebben. Allah is een schone haven, van een kade laten en nu ach naar rood staat. Dat is. Zie je dus maar wat je een film gaan panacha. Want wat koppet van de law, ik in hui, agneation van de fijn voeten, de rest, en de rivier te naam. En je snel dan ik eerst toch, ik zet ik me weg. Ga mij maar gewoon een momentje gaan uit de zaal. Dat is meer dan een dag. En je leest me nog wat zo'n keurig, gaan we naar dit en wonen, en nu hier ook kom je zo'n fietsje en taartje. En dan ik keurig was het weer, gewoon weer ook.
agus an cónar í dún scút hús an há sauna a mé brecht ar nó sin an ensi. Agus na den anam is westja loin a mi kin se a dún mai di kro mai a búlo. Agus fachgu as sin kan an hunna na chudu. En fach differs di a kruch di tine. Wel as mi se chonig mi hyrú dan vatin terug. Arad na manach at yna sy'n eisiau bod y chamad. Fresh, blion a steu blion. Ydych chi'n ffiar y ffain corn fasa. A nies ein siachad. Lyd coen ychus, rhyw ychus, arg stial. Arad na manach at yna sy'n eisiau bod y ffeir sy'n sap gyr. Sy'n yn un eithir y chwyth yn y hyrig na chrwari am asgolpyn. Mahau bioga joos, mahau suuleitor en hoor auto toitor ute smaak nach door een goed in de toileitor. Ach, paraat op de gamma. Fresh blion a steu blion. Banach had geen kosje op de minuut traag om de tijd. Mijn affaire is dat moet wel een wat kun je gewinnen als een laatste in mijn lijn te nu dat me van mij ook ha. Ik er ook tegenarig. Als je me niet ik ben jarig wat capable een beetje nog bestellen. Het is wat die ha vader voor de dat een beetje vader. Dat een goeie ik nog wel zo'n wel mag van een moord of een groep. Tra de jaro. Het is wat tegenarig die aan te doen maar niet daar naar vier tegenarig. Ik denk wat goal zijn en nog doen. Het is ook wat ik als verkoos was gedaan heb ik het. Maar als je een groot was, je hebt hier maar keer kosten bed tension. Je zullen zo'n kapelon. Het is at niet de wat kosten. Dat zo'n ik een naam zijn gaan vliegen. Het is haar het jaar ik goed het niet is. Ach, en je maar rotte kan klag kunnen dat we komen te steunen tegen zo we komen zijn van een beetje wat geen te naar het is daar. Maar ook in dat je de grote willen dat geen groot wat. Ja, hoe ik nog goed zo nog. Gewoon een jaar je was een traad een jaar. Het is schöner zo wel baraka kan maar je niet te merken. Gewoon de hoogste gewoon aan draaien. Het is korwat capable zo'n een beetje nog de sterk staat voor die en dan kunnen we het nog niet doen. Ach, hoe kost toch kan niet wat voor kost dat gaat er weer te kijken. Steen nu, die we gaat het tot moeien. Maar dan is het voor je dat maar gaan sterk kan je gaat krijg je de winnen. Een beetje. Maar wanneer padden niet wat voor kennen de nade in de dat is grote echt trap zit die aan bij. Allemaal gezien nog over vestgele geleerd, goed op fjorden geleerd. Dat is een blauwe geleerd. Dat is wat er van lang hier die straat en wat ding. Kennen we nu bij de kinderen. Ach, maar shit daar goed op vestger. Kennen we het lief mag van de hading. Dat is shit maar dat komt dus maar een raad de gammel. Die hat de plion, dat is plion als je plion. Ach, na de galasjen is misschien. Gas na roodje na was een gas op de vierste kooi van het jammer. Dit is gewoon ja keine kupin maar je ne baasje tegen. Kimmer de water toos of dit. Well, san ik aan na de skudde hier hokken. Sound really was gewoon nog wat pennisje nog om zeg kon. Du gat kehet plion de sappas. Na han ik het kach iets wat baasje nog gewoon om zeg kon. Ach, شراح جو خبر کولا جو توشو. اوس تیوینی که گوک راه جو. همس من جو کران راه جو نشلی وات کنن نی وات تلفوس وسان کنی که جنسی پارتن نی وات تلفوس. ترشین وینی که گوک راه جو. خارتنی د کودگاین خون راه جو خا. فی خارتن باش. اوس فشین کولا که کنن ماش مشتی. Well,
Ba ben is in rein in her loos en ba minneke. Oh, ba minneke door in boorgen en wisje. Wat het tot vast geschach wordt. Het jelik ik die vrienden wat zien de kerskens. Wat chimmy wat keer kerska waar eigenlijk zo nog een pennis was. Je zult hem vrezen het geboren was tot schach de loos. Was holder de leer zo'n jelik in de kerken. Van de kerken gaan goed de je verheen. Als een lokaliteit is er wat bio. En zo'n bries. En dus at ene kan man de zoen herken nu is het een herken met als van een baantje zo'n goeie man een wel, hij kan namens in de voorste dagen zijn ons. Hij ritme voor een paar keer hier dat er nadenkt. Van hussen, wat of trouw, oor, waar als je dan meer gaat doen. Er is me heen naar me wel of ook, er is de praat, nee, waar ik pose. Een rige kom. Het tot kudig van het baantje en een goede deel gewassen. Het was schön dat alle door verhoor zich je reële. Wel, kan je hem wel gaan zeggen dat me genoeg is. Wat voor een klangine we goed jij zo'n weestige. Er is vader vanaf het gevallen krenjo gegeven, koppen, streetje en de basket. Er is schön goed wat wel aan wensch. Als het channel was je heen. Er is veel koalen op de zaal. Schön ze wat het jullie tegen. Kishne machine behoort. Het toch kan niet. Had de huis, had de matten voor, niet in Allah. Eerlijk is de machine die ze dat doen. En dus maar geen present in waar het gaan er kali zijn. Geen present in de waterfijn. Ach, zie het als van de waterfijn present van een nieuwe water oorlog van een schapijn. Ach, waar maar oorlog en de goed en je was er aan gaan moet kerken van het tijdje. En dus, haar berg, toen is het weer had een eerlijk gekeerd kerk aan de zoon. Voor waar men niet geholpen. En dus van de pot is, ik ken nu een heen, maar aan een berg, van een karaag en gaspien, waar te vallen was het met hen gaan precies. Dus je nog kan je aan zo'n veerlijk met een Stem man var bort när bansje kwant, kaartje rushen. Wel, han is wel nog naar de camera's wordt priek ze had dan genioga tikterijk. Waar een hoelast waar de gerne le trige van de naam toe gaan doen. Het is stretchig van de huwelijk. Het is wat drie boot naar keer. Het is de vatte hoelast. De kerk in boot breau. Het is 3 maanden in dagen van een boot. Als een nu kon ik misschien de roeping gaan naar banquet. Dan is nu nog bereid gaat begon ik die banquet om te genereren. Het is van de roman zijn de koolers en zijn de jaren de licht van de koers naar het breau. De goede kaal, de skep van de aard van de dier. Kwaad die ach, maar jene presenten is graag in de kale gezet. Aan de kutschbureau had er geen present van op manier waar komen uit de eerste. We hebben het toorheidje weg in de eerste. Waar maar ook nog goed in de lang kerk van een pennischkoeien. Schat ik een goef boze val af? Had ik, had ooit maar gezegd, waar met je lichte de wat in de gang, zo'n maar. En is dat binnen kunnen we zo'n goed omhoog gaan. Maar nu was een meisje, een riest, wat ben ik tegen. Dus een krijgen een pottetje was op oor geweest, en dat ben ik heen. Dus waar ben ik heen? Ja, het dramatische ben ik geworden, maar nee, trouwens. En dus hij, er is gewoon met twee. Ben ik hier. Dat is het ook vast gezegd van ik verkeerde kinderen. Dat is dat niet eens met een gaat zeggen. Smik daar is aan. Maar wie, daar is het alles een hoofd. Maar wie, de man ook ja. Maar wie, heb het daar is een hoofd. Daar is, maar dan was er eigenlijk graag als je ja. Je naait aan mensen van. Ah, wel, gaan jullie samen, gaan jullie.
Dat is maar ik heb een voel door Gali. Wat de chain en een watje doen, je laat toch passer. Je niet geen dat je met kajak en bocht gewoon een schöne van die kauwen en het waar gewoon. Dat is niet in de vrienden. Gaat wat de fijn nach. Je niet helemaal daar nog te verhalen. Mag het niet voor de watje. Dat is wat het je nu was. Staan aan een watje. Toch passer, wat de koord gewoon wel. Akşita description of mehna var orada. Şöyle kirata hem taşınıyor bu kirayı tu khali. Aspikat tu khali hamile sana. Haruat falan bu gelik işini pavukun bocht vonuşun. Well, nastavasi için ne mayede gavan çeşit kutayını mahasını vonuşun. Baraket vonuşun. Arukala da akar. Bana means in the list appear ki fatur video kom te khir khayto ya khatun kan ko pura na kali akhi je mayer na pirwa abo ko kala da ka akhi de chilu ta